Maar de zinnen erbij weet je het best wel vol te houden. Maar het waait was stevig en die min viel dan ik wat kouder aan. Maar aan de andere kant, voor alle boetenactiviteiten, voor alles wat het dwan weer in de provincie, weer het prima waar. Van de morgen dan de buien nog en van de middag het droege waar. Wel, joen en vannacht, ik droeg vrij helder waar vannacht. De wind, je houdt een model, je houdt temperaturen tussen de zon en de 9 graden. Op de eiland 11 of 12 graden, omdat de wind nog heel iets van de zee komt, had het zeewetter invloed. West-zuidwest, matig of vrij krachtig in het kustgebied, maar zwak meer de provincie. En misschien hier en daar wel een mistbank. Morgen, een dag die begint met een prachtige opkomst van de zinnen. De naai zinnen. Maar gaande bij de middag meer en meer bewolking. Het blijft droog. Dat is weer positief voor alles wat het te dwan is. En dan de temperaturen, zo om en bij de 16, misschien opplakken een 17 graden. En dan de wind, die komt morgen uit het zuidwesten mee. Zal krachtig wezen in het kustgebied, krijgt 4 van 6. En dan terug naar het vooruitzicht. Manje, tiesje, waasje. 3 dagen op een richtje met bewolking, een protte bewolking. Ja, misschien hier en daar eens even wat zinnen. Hier vooral op het watergebied, op tiesje. Maar verder is toch bewolkt waar, uit een terugrein of het lichterrein. Op manje en tiesje had de droege periode nog de oorhorn. En waasje wordt het wierd buiig waar. En de wind die zal meestal iets krachtig wezen en komt uit zuid- en zuidwest. We met de manje maar weer even in het waarsje.